Josef Krüger ist geliebt. Wie viele Postel overleven ons leven weg. Die vriend is aan, het is passiert. Jo, wie viele Postel over, dat doen we samen en niet alleen. Want ook in Duitsland en Brazilië, we zijn ze samen en niet alleen. Want ook in Duitsland en Brazilië, we zijn ze samen en niet alleen. Misschien het vorig jaar is naar Brazilië gegaan, omdat te kijken wat met Rusland wordt gedaan. Ze dansen door de samba en ze kussen door het strand, maar met de Rusland is er weer een grote koord. De zingen met onze dienst, dit liedje wat je heel goed kent. Wie vielen vasten lopen in ons leven, wie Josef Krüger is geliefd. Wie vielen vasten lopen in ons leven, wie vielen zaal het is passiert. Jo, wie vielen vasten lopen, dat doen we samen en niet alleen. Want ook in Duitsland en Brazilië, we zijn ze samen en niet alleen. Want ook in Duitsland en Brazilië, we zijn ze samen en niet alleen. Natuurlijk zien we jou